Het is vrijdag 6 december, de dag dat de hele wereld stilstaat bij het versterren van Nelson Mandela. En in Brazilië de lotingdien is voor het WK voetbal. En it's Netherlands, Argentina, Engeland, it's Italy. Nou, het zit gelukkig even ons en dit is de tweet die het net verstuurd is, Joet. Ja, goeien en welkom bij Bient. Miljoen een analyse van SC Cambuur. De club draait best goed, maar is het goed genoeg om ook in de eredivisie te blijven? En waar weet meer over het onderzoekadres in huis? Kwartlien waar er een schoolplak ontdutsen. De familie van eigenaar Jonkman kan zelfs spietig genoeg geen antwoord niet aan. Jonkman zelfs had er eigenlijk nooit wat over loslitten. De hoop is eigenlijk nog dat er toch nog onderzoeken zelfs, of die kans is denk ik grutter, dat er nog nijbesteden weten binnen die het van de onderzoekers weten die er zitten hebben, die er nog wat hoe is kennen. Ja, het zal je misschien opvallen wezen. Friesland rekt het heel iets meer in de besnijing van Serious Request. Hoe 12 dagen al worden 3 DJ's opsluiten in het glazen hoes op het Ceylon. En het lijkt het wel alsof heel Friesland in het spier is om geld in te zamelen. Bij de Blokhuis Sparta in Ljouwert wordt zo'n februari allemaal een veiling houden voor de goede doel. En die krijgt is de allerlaatste veiling uiteindelijk. En dat ging zo. En we maken er een mooie veiling en een mooie avond van. En wij gaan bij u al het geld uit de zak kloppen. Laat ons juichen voor het goede doel. Ja, de ankers die erop op om extra yield uit te Jan. Nou, verslagjouwer Berber Hania is voor u in de blokjesporter bij die veiling. Hey Berber, wordt er al flink bingen op het stuit? Nou, op het podium zien op het stuit de gebroeders Anker en die doen heel het hun best om zo volle yield van de meesten uit te trokken. En dat is best wel goed. En naast me zit de baas van 3FM, Wilbert Mutsaars. En hij had wel een heel bijzonder veiling uit de mijn om. Kunt u vertellen wat heeft u ingebracht voor deze veiling? Nou, sowieso een mooie foto. Die is net al geveild. Maar het allermooiste is een rondleiding in het glazen huis. Vlak voordat we gaan beginnen. Dus dan mag je alles backstage zien, maar ook in het huis. En dat is heel bijzonder, want dan mag niemand komen, behalve de 3 DJ's. Dus dat is wel een vrij uniek aanbod. Ja, dat hebben we nog nooit gedaan. Dat is echt de allereerste keer. Dus ja, ik ben benieuwd. Wat hoopt u dat het oplevert? Elke euro is prima. Ja, dat vind ik heel moeilijk te zeggen. Ik hoor hier al bedragen waar ik met mijn oren van sta te klapperen. Dus ja, ik heb geen idee. Ja, u komt nu net uit Hilversum en u zit ook niet zo heel vaak in Leeuwarden. Maar krijgt u wat mee van wat er nou allemaal gebeurt hier in Friesland? Ja, nou, ik ben de laatste tijd best wel veel in Leeuwarden eigenlijk. Maar natuurlijk krijgen we heel veel mee. Het is echt hartverwarmend om te zien en te horen wat hier allemaal gebeurt. Als ik door de stad loop, maar ook wat we online zien en een aantal acties. Het is ongelooflijk. Op scholen, het is echt geweldig. We hebben het allemaal een beetje op een rijtje gezet en daar kunnen we nu even naar kijken. Oké. Ik ga Jen mooi voor uw actie van Serious Request. Helemaal goed. Nou, ik ga mutsjes mooi. Dit rek ik het val. Bij de verlaskamers heen hier nog heel veel mutsen. Dus het is echt een heel groot succes. We hopen dat we alle 4 potten die we hebben, dat we die helemaal leeg verkopen. En zijn ze verkocht, dan halen we nieuwe bij de slager. Op dit moment hebben we er nog 500 t-shirts bij laten drukken. En daarvan is eigenlijk de helft alweer verkocht. Ik ben een scootserzielen, dus ik denk, nou, door middel van benefiet scootserzielen, hield in sammelje. Er ben nu momenteel bij een boeten door onder het autowasje. Na je weekend ben er een paar die organiseren een disco op school. Er is een mem die wil hier Taibo lessen Jan, zijn entree. Nou, zo ben wel je band, ja. Iets rot in de verkoop. Ja,
fantastisch wat er nou al je gebeurt in Friesland. Maar is dat nou is het ook anders dan de andere steden? Want daar was jij natuurlijk ook bij. Maar is er een verschil? Ja, dat vind ik een beetje moeilijk te zeggen nog, want we gaan natuurlijk nog beginnen. Maar ik had 2 jaar geleden, waren we in Leiden, dan had ik echt het gevoel van we gaan naar de stad Leiden. En ik had vorig jaar in Enschede heel erg het gevoel van we gaan naar de regio, Twente. En nu heb ik toch het gevoel dat we een soort, ja, we gaan naar Friesland. Het voelt als een, en natuurlijk is het Leeuwarden, maar het voelt ook alsof het nog breder gedragen wordt. Maar dat is kan ik niet onderbouwen, maar dat is een beetje het gevoel wat ik heb. Ja, en kunt vorig jaar 13 miljoen heeft opgeleverd hè, in Enschede. Ja. Enige schatting, enig idee wat het dit jaar gaat opbrengen? Nou ja, kijk, elk jaar zeg ik dat de teller op 0 staat. En elke euro die we ophalen is echt fantastisch. Ik eerlijk gezegd denken we elk jaar dat meer niet kan. En afgelopen jaar is het toch telkens meer geworden. En dat is natuurlijk fantastisch. Maar het is geen doel op zich. We hopen dat natuurlijk stiekem wel. Moet ik het ook eigenlijk niet zeggen. Maar nou ja, we zien het wel. Maar het, ja, nog 12 dagen. U vertelde net, ik kom vanaf het Saailand. Hoe ziet het eruit? Zijn jullie er al bijna klaar voor? Nou, ik was er net even. En ogenschijnlijk zijn we al ver. Omdat de Porto Cabins, zoals die dingen heten. Dat zijn eigenlijk die bakken waar je in... die staan er. Dus daardoor lijkt het al heel ver af. Maar alles is nog leeg. Dus we hebben nog behoorlijk wat werk te verzetten. Maar we hebben natuurlijk nog 1,5 week. En nou, dat zou goed moeten komen. En qua gevoel begint al wat te kriebelen? Ja, ik stond net op het plein. Toen dacht ik, oh ja, over 2 weken zijn we al begonnen. En ja, dat is wel een fijn gevoel. De veiling gaat hier nog terug, want Jel van Jochen, dus Roelof Os nog wat keepje kist. Het fietspakje van Bouke Mollema is bijvoorbeeld nog te keep. Dan weer bedankt meneer Mutsaars. Ja, geen dank. Nee, jullie bedankt. Graag gedaan. Oh ja, wat zoek dat pakje graag on, hè Wolf van Bouke Mollema, maar ik denk net dat ik erin pas. Ja, en van de blokjes sporten naar Zuid-Afrika voor een heel overhaal. Want dat loon is in rouw vanwege het versterken van Nelson Mandela. Onder de telefoon is Tiemen van Essen. Goeie van Essen, kun je mij verstaan? Ik kan je ook goed verstaan. Ja, prachtig. Ik nog in het Fries. En dat is wel heel bijzonder. Jij bent burgemeester daar van een gemeente. Zwartland heet dat er. Ja. Want ja, jou bent daar emigreerd, 40 jaar en naturaliseerd tot Zuid-Afrikaner. En ja, dan ben je zomaar de burgemeester. Dat is wel heel opmerkelijk. Maar even hoe de dag van Joet. Hoe is dat nou eens bij een binnenkwam? Ja, dat wie van de morgen al betiet. We winnen nog maar correct van bed als 6 uur. Toen hadden wij dat voor de eerste keer. Maar toen moesten alles in werking gesteld worden. En dat iedereen zo gauw mogelijk in kennis steld was. Want we moesten nu beginnen met de condolatieplakken en al dat moest uitsorteerd worden. We hadden al een proefloopje dienen, maar dus dat moest u het alweer in plak zetten worden. Ja, want je wist vlaggen, heel stok en al dat. Ja. Want het wie vanzelfs al een skofke, duidelijk dat het net heel lang met doorkoer. Had jou nou dat beeld schetsen kennen van de sfeer op stritten? Hoe ben mensen eronder? Nou, weer opvallend toen het ik buiten kwam en ik begon te rennen en dat sommige mensen trainen in eigen heen en andere mensen waren omarmen en zo. Dat je kon zien aan de ene kant dat er iemand overleden was en aan de andere kant dat ze maar vertroosten woonden en aan de tweede liep het met dat het ik wil dat ze toch tot de mate wil, ik wil amper zeggen, feestvieren willen over het leven wat Nelson Mandela hand had. Ja, want wij zeggen nou de beelden, die zeggen jou vanzelfs net, want je zit in Zuid-Afrika, maar je zeggen mensen doen zien en op een heel aparte manier toch feestvieren of zo. Begrijpen jou dat, waarom die emoties zo binnen? Nou, wij wat je nou al lang weten dat wel, want het gaat erom dat ze zeggen en dat elke Zuid-Afrikaner hand vatten moet, dus dat we in een lijn wijzen moeten en dat we Madiba zien treuren moeten, maar dan dat we zien leven ook vieren moeten, want als het er net west wie, dan wie mogelijk Zuid-Afrika nooit een vrij land worden of dan nog een democratie worden. Dus dat daarom is een van dit wat ze zuiver. Ja, dat lijkt het nog feestvieren. De culturen verschillen moest maar een protten. En dan springen ze zo op een del. En dit is echt een teken van rouw, kan het wijzen. Dat hoeft net alleen nog
feestvieren te wezen. Dus het kan ik een teken van rouw wezen. Ja, ik wil graag even met jou naar de betjutting van Mandela voor de hele wereld, maar vooral voor Zuid-Afrika. Eerst even een oorvraag. Heb jou misschien wel eens moeten? Heb je hem wel eens een hoorn? Nee, ik heb hem nog nooit ontmoet. Okay. Dus, maar ik heb hem een protestant. Nee, je kwam er nooit tegenbij. En in 1994, wat er uit de gevangenis vrijletten is, toen stierden de dikken vol. En nou ja, dan bleef je maar even thuis, want dan zie je het beter op de televisie als wat je dit in werkelijkheid zag. Maar dat hij door de wereld erkend was en dat er nog altijd erkend wordt als een van de grote leiders en een wat die problemen wat er weer toch zijn manier van dwan, dat er verzoening bewerkstelligen. En dat is een van zijn grote dingen waarover dat het gaat. Ja, nou, jou hebben het dus heel druk de komende dagen, want er binnen dagen van rouw, 15 december wordt u begroeven. Het ook nog kan het ook nog politieke gevolgen hebben? Ben je daar benauwd voor dat er spanningen ontstaan? Wij hopen net zo, maar er zijn geruchten. Malema is een van de jeugd en die had een eigen partij stichten en die vindt nou dat nou wat met die daar waai is en nou dat de regenboognazi's dat ze hier steeds voortvalt, dat er mogelijk een kans is dat ze zeggen, nou ja, maar nou worden we van alle jaren, dit moet nou weer uw land worden. Maar, en ik wil dat beklemtonen, ik denk het net. Okay. Ik denk dat we nog lang maar die icoon leven kunnen en dat de protten van uw mensen we weer omzien naar die icoon wat Nelson Mandela wie. En dus dat betekent ik dat er mogelijk niks gebeurt, maar je bent er toch altijd maar een beetje schrikkerig en je hoopt dat er niks gebeurt. Nou, Tieme van Essen, tegen dank dat jou aan de telefoon komen wonen en dat je deze analyse gebracht hebben naar Friesland. Aardig om eens even met jou sprutsen te hebben en sterkte de komende dagen. Bedankt en de groeten aan iedereen daar in Nederland en hou de storms maar van je dwarren houden. Oké, ja, daar hebben wij dan moeten krijgen. Ja. Ja, nou dat wie dan Zuid-Afrika. We hebben toen de laatste cold case zaak van deze week. En dat is een hele recente. Een paar weken geleden waar het in het oude harmoniegebouw in Haas bij Tafel een onderzoekersplak ontdutsen. Eigenlijk een jonkman kan er net meer over vertellen, want hij leeft net meer. Maar bij het libben die dat echt net. En we willen toch nou wel weten, waar hebben we hier nou zitten? Ja, dat kunnen zelfs maar een paar mensen wezen, maar dat kan ik een heel groot aantal mensen wezen. De kans dat er Joodse mensen zitten hebben, die is net zo heel groot. In elk geval net van de Joodse gemeenschap in Haas. Daarvan is eigenlijk de hele gemeenschap is eigenlijk omgekomen in de kampen. Een grotere kans is dat er gewoon jongens uit Haas, Mali uit Haas, of die directe omjouwing, dat die daar zo nou en dan eens onderzoek zitten hebben. Dus bij onweer konden de onderzoekers via dakruk nog vluchten over de daken. Het gevaar weer dat zij oppakt worden konden en dan van werk naar Drenthe of naar Duitsland vierd waren om daar te werken. Boven elk bed wie een stiel en gewicht. Dat hing het onder een katrooltje en zo konden ze elkaar alarmeren bij onweer. Ik denk dat Jonkman meerdere jongens gewoon dat zijn had van dreigen de gevaar, dreigen er een razzia of zo wat, dan kan je hem hier wel een nacht of een paar nachten kan je hem hier school houden. Die komen net met informatie, gewoon omdat ze die informatie net hebben. Jonkman zelfs had er eigenlijk nooit wat over loslitten. De hoop is eigenlijk nog dat er toch nog onderzoeken zelfs of
die kans is denk ik groter dat er nog nijbesteden weten binnen die het van de onderzoekers weten die daar zitten hebben, die daar nog wat hoe ze kennen. Het eerste wat dan van belang was, dat ze wisten van welke onderzoekers waar onderzoekt zitten. Ja, de oorlog wie nog maar krek voorbij, dat er een oproep in de kranten kwam, in de Vrije Hartlinger, om zich te melden bij, ja, net het onderduikbureau, maar het opduikbureau. Meestal waren van onderdoeker, waren ze opdoeker. Daar komt het adres Schritsen nummer 1 spietig genoeg net in voor. Nee. Ja, spannend dus. Tresor wil heel graag in contact komen met de mensen of familie van de mensen die hier zitten in dat onderdoekplak. Meer informatie bij ons op Facebook of op de Facebookpagina van Tresor. En bel je kind vanzelfs ek. Ja, de eerste helft van het seizoen zit er haast op voor SC Cambuur. Als promovendus door de ploeg het boppen verwachting. Maar het is nog net goed genoeg, want thuis worden punten pakt. En het probleem zit met name in de uitwedstrijden. En morgen spelen de Leeuwarden misschien wel een van de belangrijkste uitwedstrijden van het jaar. Het is in concurrent RKC Waalwijk. Winst daar, zo de Leeuwarden een heel soort luchtjan. Aan tafel assistent-trainer Henk de Jong en Cambuur-volger Gerrit Bos van het Fries Dagblad. Heren, welkom. We moeten eerst even wat terugzetten, want we dienen wat flauw grapje in die headlines hoe de WK-selectie. Maar hij is nog bekend, of een WK-pool. Wat vies ervan? Ja, ik ben wel heel tevreden ermee. Spanje? Ja. Dreig, Chili? Chili moet kennen. Australië? Maar ik kennen. Spanje moet ik kennen. Ik denk dat Nederland en Spanje, dat is nog wat goed te maken. En die WK-finale, ik zou daar wel een verrassing in. Of is het een verrassing? Gerard, wat wist dan? Want hij is altijd heel positief. Ja, het koel minder, hè? Koel minder? Nee, maar dat is zo. Ik bedoel, ik kijk wel bij Zwitserland in Wold, maar... ja, wat is er met Zwitserland? Nou, ik vond het wel een mooi groepje. Doe maar eerst even een makkelijk groepje. Hier in 2010 en ik nog heel week de finale. Maar ja, goed, misschien werkt het. Ja, je weet het net. De bal is rond, hè? Ja. Die clichés die gooien we Joet net op tafel. Henk, heeft dat trouwens eerst Sinterklaas viert? Ja. Heeft het een pakje hond? Nee, ik kan niks horen. Heeft nog niks hoor? Sinterklaas had gewoon ons bandjes, we hadden een protte band, mijn vrouw en ik. Nou, daar had Sinterklaas heel goed voor zorgen. Ja. En had mijn vrouw en mij zijn, je moet aanstaan naar deze uitzending lekker in muziek nemen als je bij. Oké, maar wist wel waarom ik dat vrij? Nee. Een pakje? Want ja, wist wel waar al die supporters op zitten te wachten, een pakje uit te pakken, deze winter? Ja, maar ik ga wel een heel mooi cadeautje krijgen van een van uw supporters, Otto Hoekstra. Een prachtig mooie, hoe heet het? Een klok, maar in de Cambuur kleuren. Ja. Prachtig. Ik denk net dat hij begreep dat wij bedoelen. Wat ik bedoel, Gerard. Nee. Denk je dat begreep wat ik bedoel? Ja, ik denk dat daar staat het toe punten. Ja, punten en een spits. Ja. Daar zitten we nooit te zien. Zo Sinterklaas weer voor, dat is juist hè. Dan mag je richting de crisis daar, dan is in de crisisman. Oké, die krijgen we spits maar, oké. Ja. Nou, spits, we gaan een goede spits. Hè? Maar we moeten gewoon eerst de punten maar pakken, maar Sinterklaas is alweer voort, hè. Dus dat maar we mooi zelf doen, die krijgen we net cadeau. En daar geef ik net van uit. Nee. Hey, we hebben het even over die wedstrijd van morgen zelfs. Ik geloof dat ze al hier fit binnen, alle spelers? Ja, we hadden alles bijna weer compleet. En, dus ik ben vol vertrouwen. Ja. Maar wij ben vol vertrouwen. Ja. Zeg ik waarom op de eerste helft van het seizoen. Als er nou zie van Jan mocht voor de ploeg, wat zoest dan Jan? Nou, ik vind dat we wel op een zijde heel zon zitten. En als nou, dan mag eigenlijk in ieder geval een 3 punten erbij hebben, dan zit het op 18. Nou, als dat 2 keer door is, dan zit het op 37, dan ben we mooi binnen. En dan hebben we feest. Ja. Gerard, hoe zit dat? Is het een size en heel? Is het een zoon? Ja, het is een size en heel. Ja, size en heel. Of het is een zo'n min. We hebben zo'n min. Waarom zo'n min? Vroeger op het kwam. Nou, het scoren vermogen is, dan krijg je even dat mensje. Het zo'n is dan het spul en de opvatting en de staat. Ja, want daar hebben we het nou een heel zo toe praten. Hè? Ik bedoel, als je op die fansites, ja, ze beginnen net in. Ja, sommige wedstrijden wel, maar heel vaak ik net. Is dat het grootste probleem nou wat Cambuur opbrekken kan? Ja, want ik bedoel, ze staan net voor niks onder qua doelpunten voor. Doelpunten Chen, dan ben je op 4 naar het beste, maar doelpunten voor staan je onderaan. En ja, dat is het probleem, dat moet oppakt worden. Maar dat weet ik wel bij Cambuur. Henk, hoe frustrerend is dat? Dat je weet dat je goed voetballen kennen? Dat is totaal net, ja, dat was het natuurlijk soms wel frustrerend. Maar ik had er totaal veel les van. Als Jos waar wij komen, we zijn promoveerd op de laatste dag. Dan moet er zo'n hoop gebeuren.
We spelen gewoon elke week in de basis met zo'n 8 jongens die voor hier het hele seizoen Jupiler League spelen. Die konden bij wijze van spreken aan het eerst van Almere City winnen, hè, dat verlenen we. Ja, er zijn 2 jongens bijkomen die nog in de basis spelen, die winnen tweede wissel bij PSV en Ajax. Ja, Rietsmeijer, Luc ook, ja. Kwam net meer aan de pas daar. Ramon Leeuwin, geweldige vent, die hier oorlien het voetballen met je knibbel. Dat is dus elftal waar we mee spelen. Als het nog just hoeven we nou al voetballen, en dat mag nog beter. Maar als we daar ik nog wat versterken kennen, en daar ben we mee bezig, hè, wat fris bloed in selectie, maar ik versterken. Ja, en we zo'n Michiel Hemmen fit krijgen, goed fit. Ja, dan doen wij het poer best. Ja. Hè? Maar dat is het wachtje de hele tijd. Minimale middelen. En we moeten net moeilijker denken. Als we aan het eind van het seizoen handhaven, ben we gewoon weg kampioen worden. Zo simpel is het. Also, het wil ik een soort zijn, door supporters zeker over mensen, hoe er mat een eigen spits bij. Maar dat is vast zwart-wit. Want Michiel Hemmen, dat is een goede spits, ja. Want ik bedoel, als het vergelijkt is met Pelle, Finn Bogason, Johansson, als alle spitsen op een richtje zet, is Hemmen procentueel, jongen, de op trainen naar het beste van de Eredivisie. Qua oordeel in doelpunt. Ja, met minuten en doelpunten. Hij maakt het voor een derde deel de productie van Cambuur. Dus hij kan wel wat. Alleen dat hing het er natuurlijk ook van aan. Ik ging een oud collega en die zei altijd van een spits kan moeilijk de voorzet aan en dan ik nog zelf inzetten. Het gaat om de aanvoering. Hoeveel ballen krijgt. Want had Hemmen in het bijvoorbeeld een goede linksboeten, want die ontbreekt er in mijn optiek om bij Cambuur. Had een goede linksboeten bekomt, is veel belangrijker. Iemand die 4 keer een bal op zijn hol leidt, dan kopt er 2 in en dan win je wel uit wedstrijden met 2 in. Want het kan wel. Ik wil even met je zin naar het breekpunt dit seizoen, of misschien wel de bevestiging. Grains, thuis, zit er binnen beelden. Een keer maar zien. Henk, ja, daar moest al even wat vertellen. Was het hier bij Fielders al hier bij die goals? Ja, dit weer een ongelooflijk. Dit vond ik een wereldgoal. Mooi teruglezen hoe Erik een Bakker zit. Ja, hij is gewoon geweldig. Ja, dit weer een uniek gevoel. Ik krijg gewoon rillings door de regen als dan in het stadion zit. Maar die supporters, hè, hoe ze te kijken. Krachtig Ramon. Maar wat joegt hij? Wat joegt je maar zijn technische staf? Oh, wel een bevestiging dat wij gewoon wedstrijden winnen kennen in de Eredivisie. En dan heb je eigenlijk al een beetje breekpunten weer Rode JC, de tweede helft. Dat we eigenlijk Rode JC van het veld af spelen. En dat Mark-Jan Vladeres bij me komt en zei, jee, wat hebben jullie een goede ploeg. En toen kwam dit erachteraan. Ja, dat weer natuurlijk fantastisch voor ons. Just het publiek, Gerard, hè? Hoe belangrijk is dat voor Cambuur? Maar ja, dit weer echt zo'n wedstrijd, omdat het saboteert in het seizoen weer. En dat idee van we zijn begonnen, maar ja, hebben we nou wel of net wat te zieken in de Eredivisie? Nou, dit weer echt een voorbeeld van dat ze echt wat te zieken hier. Dat je wat winnen kennen, dat je Maidan kennen. Want het weer net geniepige 1-0 of zo onterecht. Nee, ze spelen Grains gewoon van het veld. Nou, als het nou zoals dat Grains inmiddels staat, dan... Dat is een... Ja, dat heb ik in Heracles die in, dat hebben ze in FC Utrecht die in. Ja. En die omslag mag nog een keer makkelijker worden naar een uitwedstrijd, hè? Ja, vorige week heeft Utrecht de eerste overwinning bij Heracles voor me. Dus bij meer clubs zitten mij te maken. Maar je mag het ik naar Grutter maken, want vorig jaar gingen we direct met te maken. En toen moesten we van de laatste 4 wedstrijden moesten we voor jou Gruut en wonnen we voor jou Gruut. Ja, dus dat zou wel kunnen, maar de praktijk is nou maar 2 punten. En Gerard heeft een berekening op loslitten als dat ik de andere helft van het seizoen doorstond. De laatste helft pakt 2 punten dan het eerst. Zo, het zit een beetje sluit wat aan op wat Henk zei over die 34 punten. Ik bedoel, ze hebben nou 13 punten halen thuis in zo'n thuiswedstrijden. 2 punten halen in 8 uitwedstrijden. 8 is de helft van ongeveer van zo'n uitwedstrijden. Dus laten we zeggen, als dat nog het hele seizoen volhouden zou, dan halen ze 4 punten in uitwedstrijden. Nou ja, dan maar zoveel punten thuis halen. Ja, dat komt net goed aan. Alleen nog, als het op een punt of 30 gekomen zou, in totaal, stel je voor, zou maar 4 uitwedstrijden, 4 punten in uitwedstrijden halen. Winst 2 keer extra. Nou, heel 10 punten in de uitwedstrijd. Ja, zo zit je hem al direct te rekening, maar ja, het mag wel gebeuren. En zeker morgen bijvoorbeeld RKC. Dan kan je op een punt of 38, 39, 40. En de laatste jaren, de laatste 4 seizoen, wie degene die het hoogste puntaantal had op plek 16, wie 34. Dus alles boven 34, zo'n de recente historie, dan komt het wel goed. Nou, ik moet zeggen, wij hebben goede journalisten in Friesland. Maar hij kan ik goed rekenen, want daar had er 100% gelijk in. En dat jouwt die lucht, hè, als het een peker uitwinst. Zo thuis spelen wij gewoon, ja, hoe raar ik klink, maar altijd met toverman. Uw supporters zijn, ja, dat is een steun in de rij. Dat was net leeuw hoe belangrijk het is voor u. Dat jouwt zo'n onoverwinnelijk gevoel daar. En kunstgras, is dat ook nog een... Ja, maar dat kunstgras is goed. Dat is gewoon voordeel. Want wij konden voor hier nooit goed voetballen. Wie geert ik nog. Dat veld wie zo min. Ja, onvoorstelbaar. En we trainen altijd op nog veel minder veld. En dan het waren, dan waren ze van het veld ook. Dus we konden soms als die trainen. Ja, en terwijl iedereen zijn beste verdient. Hè. De BV Sport die gewoon zijn beste voor. Maar dat lukte net. Daar weet ik schoolsport op.
He, dus we houden zo'n wie ze aan het softballen en dan moest ik vragen, je moet de andere kant op slaan, anders krijgen we de bal op een kop. Ja. Nou, dat soort dingen gaan wij wel meemaken. Maar ik denk dat dat meer met de sfeer te maken heeft. Want Heracles is kunstgest. En dat het de slechtste van alle ploegen op eigen veld. Dus ik denk dat vooral de sfeer is. En de clubs komen daar toch en die denken van ja, wat, het stadion hier en Martinië is in 12 van die liedse kleedkamers. En hij wie van de week bij Feyenoord en die zei, en ik op die Lex Simmons komt bij me en die zei, jullie doen goed. Ik zei wat weinig punten, maar jullie doen goed, zei hij echt. En de manier van spelen en Koeman, die vind ik mooi. Maar het risico is wel, je spelen nou goed, hè? Die punten die komen misschien hopelijk wel in de wedstrijd. Hoe benauwd best als het mensen kwijtrekken nou? Een bijker of een nou, dat is wel interesse wijze voor onze spelers. Dat is er al. Ja, maar dat is hartstikke mooi. Ik hoop dat we er 12 keer voor een paar miljoen. Okay. Dan hebben we gaan een paar miljoen voor alle personeel, maar dan kunnen we er een paar spelers voor ophalen. Dus dan gaat het heel goed met jongens in het ontwikkelen en dan datzelfde met Lukoki en met Ritsma. De jongens het goed door en dan zei Ajax en PSV volgend jaar weer. Hey, door we weer even 1 of 2 misschien voor jouw spelers in. Ja, want kist u nou concreet een cadeautje aan en dat door trainers willen ze onze journalisten, jou eens een cadeautje als primeur. Welke speler ben je mee aan de gang nou? Nou, maar een hele goeie. Nou? Ja, een hele goeie. Hoe komt hij waar? Is het een huurling of is het een hele goeie. En meerdere goeien. Zeg je hem dan primeur? Ja, lekker is dat. Ik wist al meer dan bij journalist hier. Ja, sportjournalist, laten we dat ja, dat was wat. Neem eens een naam. Ja, het is al nog vast te betierd voor dat soort zaken. Ik bedoel, ik ken je heel interessant zitten, maar dat is het wel echt. Want het begint pas echt in januari. Vaak komt het op de laatste weken van januari al. Maar dan zit er ook een hele belangrijke wedstrijd. Dus maar even 2 weken verder, of 3 weken verder. Ja, dan, maar het begint nog wel wat te rennen. En dan het gaat wat los. Hè. Dan wist ik bellen Tromakelaars, uw club. Nou ja, dan gaat het wat los. Maar het zal ik wel matten. Want ik bedoel, het is een goed ploegje nou. Maar de maat wil wat bij. Want je kan net 13 doelpunten maken in 15 wedstrijden. Dan komt het net goed. Misschien dat ik wat jongens wel ergens oorzien om te voetballen. Spieter nog afbreken. Bedankt in ieder geval voor de komst naar de studio om te praten lekker over voetbal. Succes man. Pak die punten dan. Hè? Bij Dort. En dan Gerard Skroest er mooi voor Mandy in het Vies Dagblad. Mijn eerste overwinning. Mandy, oké. In de krant, denk ik. Nou, dat zeggen we dan. Dit weekend al eerst voor deze week. Volg ons op Twitter of op Facebook voor meer informatie. En van u zal hier een heel moffelijk weekend.